Het werk van een zweminstructeur heeft een imagoprobleem met een personeelstekort als gevolg, waardoor niet iedereen meer zwemles kan krijgen. Het is veel leuker om personal trainer te worden dan dat je eigenlijk zweminstructeur wordt. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Geld en maatwerk voor stikstofaanpak. En er wordt te weinig gewipt in Zeeland. Goedenavond. Het gevaar dreigt dat niet iedereen meer zwemles kan krijgen. De komende jaren dreigt er namelijk een groot tekort aan instructeurs. En dat heeft niet alleen gevolgen voor het zwemonderwijs, maar ook voor de waterveiligheid van kinderen. Volgens instructeurs kampt het werk met een imagoprobleem dat snel moet verbeteren, want ze maken zich grote zorgen over de toekomst. Alex. Zoals bijvoorbeeld zweminstructeur Patrick Moison, die al meer dan 30 jaar zwemles geeft. Volgens hem zijn er meerdere oorzaken aan te wijzen. Sowieso altijd de financiën, dat telt altijd mee. De werktijden, want wij zijn toch afhankelijk van dat kinderen naar school moeten. Dus een heleboel zwemlessen worden pas na schooltijd gegeven. Betekent ook dat je dan pas eigenlijk aan het werk bent. Een stukje vergrijzing natuurlijk, wat er ook bij zit. Dat er toch al wat minder kinderen binnenkomen. Er zijn wat meer zwemscholen, dus de concurrentie is groot. En dat maakt het allemaal gewoon een stuk moeilijker. Daarnaast speelt het imago volgens Moison ook een grote rol. Het is een hartstikke mooi vak. En de meeste mensen die hier lopen of die in het vak zitten, doen het echt met passie. En het imago speelt daar zeker een rol bij dat het misschien niet heel aantrekkelijk gemaakt wordt. Het is veel leuker om personal trainer te worden dan dat je eigenlijk zweminstructeur wordt. Moison vreest dan ook voor de gevolgen op de lange termijn. Of zwembaden moeten gaan werken met mensen die niet gediplomeerd zijn, wat eigenlijk niet wenselijk is. Of we kunnen minder kinderen zwemlessen laten volgen. Dus dat is best wel zorgelijk, ja. Het CIOS Zuidwest-Nederland merkt ook dat de belangstelling onder studenten om zweminstructeur te worden de laatste jaren afneemt. Dus wij zijn ook op zoek naar wat zorgt er nou voor dat wij aan de ene kant tegemoet kunnen komen aan de vraag die vanuit de samenleving er is om meer kwalitatief zwembadpersoneel te hebben. En aan de andere kant ook tegemoet kunnen komen aan het feit dat onze studenten iets anders willen. Volgens Van den Berg moeten er aan meerdere knoppen worden gedraaid om het tij te keren. Eén daarvan is ervoor zorgen dat het imago van die zwemonderwijzer beter wordt door tegemoet te komen aan de arbeidsomstandigheden. Dus zorgen voor een gezonde werkplaats, zorgen voor een goede financiële vergoeding. En anderzijds moet je er ook voor zorgen dat je het beroep interessant maakt door bepaalde combinaties te gaan volgen. In combinatie met een aanstelling binnen de driehoek van bewegen, sport en onderwijs. En aan de andere kant sport, bewegen en gezondheid is ook een combinatie. En waarmee je dat beroep van de zwembadhouder, toezichthouder, instructeur wat kunt verbreden, wat kunt verruimen. Ook Moison denkt dat naast het verbeteren van de arbeidsvoorwaarden dit een oplossing kan zijn om het vak weer op de kaart te zetten. Die combinatie kan zeker goed werken, ja. Op het moment is natuurlijk dat je, wat ik al zei, je begint met zwemlessen na schooltijd en voor die tijd een combifunctie. En dat je dan bijvoorbeeld met een gemeente als buurtmedewerker of iets dergelijks, dat je daar een hele mooie combi van kan maken. Zeeland krijgt extra geld van het Rijk voor de stikstofaanpak. Dat heeft het kabinet vanmorgen tijdens een gesprek met de provincies en stikstofbemiddelaar Johan Remkes toegezegd. Met het geld kan de provincie extra ambtenaren op het dossier zetten. Daarnaast komt er ook maatwerk voor Zeeland, omdat niet alle stikstof die hier neerdaalt afkomstig is uit de provincie zelf, maar bijvoorbeeld uit België en van schepen die langs Zeeland varen. Gedeputeerde Pijplink is blij met de toezeggingen van het kabinet, omdat ze vreesde dat Zeeuwse boeren onterecht ook moesten opdraaien voor de stikstofuitstoot die zij niet veroorzaken. De fruitpluk is gestart, zoals met deze conferenceperen in een boomgaard bij Hoedekenskerken. Fruitteler Rinus van het Westeinde is tevreden met de peren, maar door stijgende prijzen en droogte zijn de kosten wel veel hoger. Als je echt afhankelijk bent allemaal van water, van de landbouwwaterleiding, nou, dat gaat in de duizenden euro's lopen. Wij moeten, dat is de helft ongeveer van de drinkwaterprijs, 75, rond de 70 cent per kuub moeten wij betalen. Van het Westeinde hoopt dat de inkoopprijs dan ook hoger ligt. Daardoor gaan we in de winkel ook meer betalen voor fruit. Ik denk dat de consument er wat van gaat merken en ik denk dat het ook goed is dat ze er wat van gaan merken.
En na de perenoogst vandaag start later deze week ook de oogst van de appels. Tegels eruit en planten erin. Het NK Tegelwippen is in volle gang. In Zeeland doen daar 5 gemeenten aan mee. Hoewel het tegelwippen nog enkele maanden duurt, blijkt uit een tussenstand dat het aantal tegels dat uit de tuin is gehaald nog tegenvalt. Gemeenten zien het NK als onderdeel van een groot pakket aan maatregelen om de gevolgen van extreme regenval tegen te gaan. Wij hebben in Schravenpolder in 2018 behoorlijk wateroverlast gehad. Toen viel er 65 mm in de tijd van 3 kwartier. Nou, dat kan ons rioolstelsel niet aan. En dan is het belangrijk dat water infiltreert in de grond, zodat wij zo min mogelijk water af moeten voeren. Minder warmte in de zomer en meer kans voor het water om weg te komen. Dat is simpel gezegd waar het NK Tegelwippen om draait. Tegel eruit en een plant of groen, in dit geval een muntplant, erin. De vraag is alleen, gaat het op deze kleinschalige manier werken? Het is kleinschalig te noemen. Of het voldoende werkt, dat is nog te bezien. Maar ik vind alle kleine beetjes helpen. En dat het kleine beetjes zijn, laten de cijfers op dit moment duidelijk zien. In totaal doen er 5 Zeeuwse gemeenten mee. Tholen, Goes, Terneuzen, Borselen en Schouwen-Duiveland. Per 1000 inwoners gaat het in Tholen om zo'n 240 tegels. En in andere 4 gemeenten om slechts enkele tientallen. Het is nog niet heel veel en het is het eerste jaar dat we meedoen. Dus wellicht dat we volgend jaar nog een betere tussenstand hebben. Maar ik verwacht wel dat inwoners bewust zijn van hetgeen wat er moet gebeuren. En dat we toch wel rond de 1000 tegels uitkomen. Ondertussen wil de gemeente zelf ook verder inzetten op meer groen. Zo hebben ze deze straat in Serenhoek groener gemaakt door er een zogeheten wadi aan te leggen. Als het hevig regent, en het regent nu ook, dan wordt het water in feite afgevoerd niet via het riool, maar het stroomt de waterberging in. Nou, de waterberging en je ziet nu dat er prachtige plantjes in staan. Dus het is ook genieten in het voorjaar en in de zomer van de beplanting die erin zit. Maar het heeft tevens ook een functie om het water op te vangen en weer af te voeren. We zijn nu bezig op momenten met de Klimaatstraat in Nieuwdorp, de Prinses Margrietstraat. Dus eigenlijk wanneer we met een herinrichting aan de slag gaan van een straat, dan nemen we tevens ook mee om daar zo klimaatadaptief mee om te gaan. Vergroenen dus, bijvoorbeeld met dit soort doorgroeitegels, waar auto's op kunnen parkeren, gras kan groeien en water sneller weg kan. Maar om ervoor te zorgen dat ook mensen nog meer tegels uit hun tuin weg gaan halen, denkt Borselen nu na over een speciale actie. Om mensen een boom of een plant cadeau te doen van de gemeente als ze tegels eruit halen. En zouden er ook dan nog een minimaal aantal tegels aan verbonden moeten zijn? Wat mij betreft, als we met 10 beginnen, vind ik dat al een prachtig initiatief. 10 tegels eruit, 1 boom erin. Eind oktober wordt duidelijk hoeveel tegels er in totaal in Zeeland zijn gewipt. Dankzij een paar honderd vrijwilligers heeft het Zeeuws Archief 450.000 nieuwe gegevens uit de bevolkingsregisters online kunnen zetten. Het gaat om gegevens van Zeeuwen uit 7 gemeenten tussen 1900 en 1938. En dat levert een schat aan informatie op voor iedereen die meer wil weten over zijn voorouders. Er staan dus veel nieuwe persoonsregisters digitaal en ik ga op zoek naar mijn overgrootopa, Johannes Gideonsen. Hoe gaan we dan precies te werk? Nou, we gaan eerst naar de website Zeeuwen gezocht. En dan kan je wat meer gegevens invoeren. Dus dat was Gideonsen. Ja. En zijn voornaam? Johannes. Johannes. Kijk, dan zie je hem hier staan. Daar staat hij. Ja. Johannes Gideonsen. Zijn vader was Adriaan Gideonsen. En die was timmerman. Dus mijn overgrootvader was timmerman. Ja. En vervolgens kun je het document bij het Zeeuws Archief bekijken. Dat is nog een hele zoektocht, hè? Ja, dat is zelfs eventjes bladeren. Meestal zijn ze alfabetisch geordend. Om al dat bladeren te voorkomen is alles gedigitaliseerd. Terwijl het Zeeuws Archief verwachtte dat het digitaliseren 4 jaar zou duren, is het project dankzij de vrijwilligers binnen een jaar klaar. En, dat maakt het veel makkelijker inderdaad om iemand terug te vinden. Het was ongetwijfeld de lievelingsdag van velen, want het was een echte Hollandse zomerdag met zon, bewolking en een zwak windje. Het werd maximaal 23 graden, dus prima uit te houden zo. Maar de komende dagen wordt het wat minder Hollands weer, want de wolken verdwijnen, de zon gaat meer schijnen en de temperatuur gaat omhoog. Morgen naar 25 en de dagen daarna naar 28 tot 30 graden.
En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu van vandaag. Nog een mooie avond en graag tot morgen.